Oké, we hebben hier nu al verschillende manieren gezien om je point-to-point link te gaan beveiligen. En hier ga ik tonen hoe je een de-authentication aanval kan gaan voorkomen. Met een de-authentication aanval gaat een client worden losgekoppeld van het access point. Dus de point-to-point verbinding gaat niet meer gerealiseerd zijn. En wat is hier nu een nadeel? Dus wat we hier zien werkt op ieder versleuteld netwerk. Je moet geen netwerksleutel weten, de WPA2 sleutel moet je niet weten, en je moet zelfs geen verbinding maken met het netwerk. Dat is toch wel heel gevaarlijk, want indien je nu een de-authentication aanval tegenkomt, uw link valt uit. De kwaadwillige dan kan zijn aanval gaan verder zetten. Wat moet jij hier weten? Je moet het MAC-adres te weten komen. Zowel van de client als hier van het access point. Ik ga hier een aanval gaan uitvoeren. Ik ga dat dus demonstreren. En ik ga dus naar de MikroTik routers gaan kijken. Naar de point-to-point link. Want het is hier nu wel op de 2,4 gigahertz. Maar dit kan even goed zijn op de 5 gigahertz. We gaan dus eerst even kijken naar de MikroTik routers. Dus dit zijn de MikroTik routers. En we zien hier de Wi-Fi interface. WLAN 1. Deze is nu verbonden. Je ziet het hier. Deze is dus geregistreerd. Goed, wat ga ik doen? Ik ga hier Kali Linux gaan gebruiken om deze de-authentication aanval te gaan uitvoeren. Ik ga deze hier even gaan bijhalen. Ik ga naar Terminator en ik ga hier nu een commando gaan inplakken. Airplay ng de-authenticate. En hier zie je het aantal frames die moeten worden verstuurd. Het access point heeft dit MAC-adres en de client heeft dit MAC-adres. En als we kijken naar hier Wi-Fi interface, zie je hier BE14. En dat is hier de BE14. Zie je? En als we nu kijken naar het andere access point. Ik ga hier terug even opstarten. Connect. Ik ga dat aan deze kant nemen. Zie je hier E871. Dat is onze client. Hier E871. Ik ga de aanval gaan starten. En wat gaat er gebeuren? De link gaat gaan wegvallen. Dus ik ga hier op enter klikken. En je ziet dat direct de link wegvalt. Dat is dus een de-authentication aanval. Wat ga ik doen? Ik ga deze hier even weghalen. En ik ga hier de aanval stoppen. Zo. De link gaat terugkomen. Zie je? Deze link is terug. Wat kan je hier tegen doen? Je kan u gaan beveiligen tegen die authentication aanval. Hoe moet je dit doen? Ik ga dat hier nu doen in de security profile. Dus ik heb hier een security profile aangemaakt in de vorige tutorials. Maar hier ga ik de management protection key gaan instellen. Wat gaan we hier doen? We gaan hier required dus gaan instellen. Wat wil dat dus zeggen? Required. We hebben deze sleutel nodig
anders kunnen wij niet gaan verbinden. En dit is wel de bedoeling. Oké, allowed wil dus zeggen, oké, je mag hier een sleutel ingeven, maar andere clients kunnen nog gaan verbinden. En dat is ook niet veilig. Dus required. Dit is de beste oplossing. En hier kan je nu een paswoord gaan ingeven tot 64 karakters. Goed, oké, dit is hier ingesteld. En ik ga hier mijn verbinding verliezen. Als we nu naar registration gaan kijken, zijn we onze verbinding kwijt. Ik ga hier nu naar punt B. We hebben hier nu point to point A. Ik ga nu naar point to point B. Ik ga naar security profile. En ik ga juist hetzelfde doen. Dus management protection required. Het is nodig. Goed. Je klikt op apply en oké. We hebben hier direct onze verbinding. Goed, ik haal hier nu nog even Kali Linux hierbij. Ik ga hier terug mijn commando gaan inplakken en ik ga de aanval beginnen. En wat zie je? Wij blijven onze link behouden. Hoe komt dat? Omdat wij hier een paswoord hebben ingegeven en ja, de de-authentication kan niet gebeuren, want hij moet eerst het paswoord hebben en dat heeft hij niet. Dus dit is hier toch wel een zeer goede oplossing om de-authentication aanvallen tegen te gaan. Oké, goed. Wat hebben we hier nu gezien? Wij hebben gezien dat we met de aanval met Kali Linux hebben we een de-authentication aanval uitgevoerd en deze point-to-point link is uitgevallen. Daarna heb ik dus de aanval gestopt en dan heb ik de management key ingegeven en required geselecteerd. Dus het is nodig. En dan heb ik terug de aanval ingezet, maar de link bleef bestaan. Goed, ik hoop dat dit een mooie tip was en hopelijk deel je deze zoveel mogelijk op social media. En een like is altijd mooi meegenomen. Oké, ik wens je nog het beste toe en hopelijk kan je deze tip goed gebruiken.